Spreken we hier nou met een zanger of met een videoproductiebedrijf? Vandaag met een videoproductiebedrijf, ja. Je hebt er maar druk mee, of niet? Ja, nou ja, goed. Het begon eigenlijk een jaar of 2 terug. Toen had ik met een vriend van mij hadden we het idee om iets samen te gaan doen. En ja, er was heel veel vraag van artiesten die geen platenmaatschappij hebben. Van joh, we hebben een nieuwe single gemaakt. We willen dat toch graag op TV Oranje hebben. En ja, clipjes zijn best wel duur. Dus we hadden zoiets van joh, het lijkt ons hartstikke leuk om daarmee te gaan beginnen. En dat hebben we gedaan. En dat begint nou een klein beetje van de grond te komen. Dus ja, hartstikke leuk. Ze kunnen natuurlijk naar de website www.stefecomedia.nl. En ja, daar staat eigenlijk alles op waar we mee werken, wat we allemaal doen. En ja, ze kunnen vrijblijvend gewoon contact met ons opnemen. Ja. Drukke tijd begint nou eigenlijk. Ik bedoel, januari heb ik bewust een paar weken vrij gehad. We zijn heel druk bezig met een nieuw album wat later dit jaar moet gaan verschijnen. De planning is dat er in maart een nieuwe single uitkomt. En ja goed, daar zijn we lekker druk mee. En het carnaval staat weer voor de deur. En 9 maart begin ik met een verkoopshow waar ik ontzettend druk mee ben. Daar zijn we 7 weken lang 5 dagen per week onderweg. Naast de gewone optredens allemaal nog. Dus ja, tot eind april is eigenlijk de agenda gesloten. En ja, daarna zien we wel weer verder. Het loopt allemaal goed door. Ja goed, de ene keer is een liedje zo geschreven en een andere keer ben je dagenlang bezig dat je denkt van nou ja, verzin eens wat leuks. En ja, ik zeg ook bestaande liedjes in een nieuw jasje steken is niet zo moeilijk. Maar ja, we proberen toch zoveel mogelijk liedjes weer zelf te schrijven op dit moment. En ja goed, we hebben een aantal nummers klaar. Dus we zijn nou denk ik een stuk of 7 liedjes verder. Dus we moeten er nog 5 bij hebben. En ja, de komende 2-3 weken zijn we nog volop aan de slag. Dus ik hoop dat we het album een beetje op tijd afkrijgen.